Ernstige aantijgingen op Bonaire door de vakbond, de AFBW, die heeft laten weten dat de situatie in sommige sectoren op het eiland alarmerend zijn. En dan gaat het vooral om beveiliging, horeca en bouw. Er worden volgens de vakbond vooral Latino's aangenomen. Die worden slecht betaald. Die moeten soms contracten tekenen in het Nederlands, dat ze dus niet begrijpen. Er wordt ook gericht op Latino's door alleen in het Spaans advertenties te plaatsen. Maar de mensen worden slecht behandeld, krijgen niet het geld waar ze recht op hebben, krijgen niet de bescherming waar ze recht op hebben. En er is ook een situatie dat sommige bedrijven stoppen met werkzaamheden om daarna onder een andere zaak door te gaan met alleen maar Latijns-Amerikaanse mannen. Waarbij dus de controle of dat ze goed betaald worden niet er nauwelijks is. En dat is gezegd door de vakbond en die wil dat er meer aandacht van komt. Het is door de Federación General de Trabajadores de Bonaire en Cheryl Quidama heeft deze uitingen gedaan.